Een werkersleven. Dat had Jozef van Christen geschreven, der war verkaart. Ik ben ook verkaart. Een werkersleven van Porsche bis ten Meerte, wie ik het erleefd had. Dat rituaal met dat werken was jedes jaar hetzelfde. Waar in jedes huis moet 1 oder 2 werken gemaakt. Waar al het boer was en ook het meer werken hou, daar hou ook werken voor de verkopen. Voor rindvlees te jellen, daar hou man geen geld. Aan hoe vrijdag, 4 dagen, je hoeft al eens rindvlees op. We houden al in een gemoerde werkenstal. Alle venster op die joodzie houden een half frontlook, hoe die werken je leest en loft doorkreesten. Om Porsche erom mocht pap der stadel in orde. Fijn je wet en struur erin, nu kost je die kusjes komen. We moesten met alle man bedrag geven, wenn werkers Willem van Honten met zijn weelke en een major Peertje langskwam. Die handelde met baggen. Wel pap op de koel, dat wat het 6 was, moest mam met hem handelen, welke kusjes die zich uit die koppel uitzoog. Het liefste uit de berg, dat waren castreerden. Je laten horen en in je krolstetje, dat was zeer wichtig. In een neerskotsch liet mam zich niet aandrehen. Met het majermelk, jestemeel en een paar kleine erpeltjes wordt het dan op Jan geholpen. Die kleine erpel afkienen, dat ding van ons kinder kennen jaar. Even het ging de Rino. Jeder uit ons familie wordt ingedeeld op zijn aard voor dat werkersleven te zorgen. We kinderen moesten zuimeren johan, erpel rapen, zo ja ekelen aan voor je rap. Mam bezorgde de werkersketel en groen. Pap ging er stal uit. Nu wordt het dan wel zo wiet, om te meten, wenn de vleeënvoet was, moest het grootste werk geslaagd werden. En nu komt dat, wie het mij, ik was zo 11 jaar, dat was 1938, het jongen. In de vaart bij Knobes houden ze al geslaagd. Wij kinderen gingen nog eens kijken. Het werken hong op de ladder. En weil nu die verschillende katten houden, die immer weer aan het werken draaien willen, houden die jongen van Knoben, die waren 10 jaar ouder wie ik, stroom op dat vier zat. Kan nog beetstel uit kussen voor kijken, wenn die katten aan het werken draaien, zich elektriseren en dan hoorsprongen, onderdoor gingen. En weil ik ja alles weten wil, wie dat gemaakt wordt, hebben die jongens mij dat bijgebracht, wie dat ging. Een paar dagen later kwam dan bakkes Drik bij ons slachten. Die kinderen moesten bij Knobes die slaagladder lenen, joa, die houden in richting. Die was jo 2,5 meter lang en jet breed. Op die overste spoort sting 10 centimeter sting die over. Daar ging dat werken aan de ladderboom, kost maar dat werken dan ophangen. Mam was het water op de herd aan het koken. Die but, de schraak en een paar grote kum voor het bloed op de wangen stingen gereed. Die nabberkinger en ver stingen die kieken en dachten allang aan de klumpjes uitscharen. Met dat laatste stukje van de stad schikte de slijster ons naar de jaap. Dat moesten we inkorten. Daar hoeft het nu klein kusjes. Zo wiet, zo jood. Het verken hangt op de ladder en staat op het jood. Dat versvet schön over de zee geslagen. En nu komt de punt hoe het zich en hier dat stukje erom gaat. Onder dat boekvet, dat is circa 50 centimeter lang en 30 centimeter breed, wordt het spek van het verken te zien. Dat toewassen spek, dat wordt het A en O van het verken. Goed ingezouten, heel dat ze het lengste. Wie je zag, pap wordt op de koel in de dauervruitschicht. Wenn pap nu nog met het koele auto naar heen kwam,
Und dat Joder opkwam, ging hij naar dat varken en leusde dat boekvet op om te kijken wie dik dat de spek was. En dat was mijn punt. Ik wil pap verschrekken. Genau wie die katten bij Knoben. Ik wist ja wie dat ging. Wie der Schleichter voet wordt, vlodderweg die rolmangen droht. Trotz Armut, in jedes Haus waren rolmangen droht. Van achter aan dat varken vastgemaakt. Door de dagskal bis binnen het huis. En daar was maar een stekdoos van mamse striekezer. Daar moest ik dat rood in een lakske erin duwen. En voor toen kwam mam, en die hoeft het niet bij. Hij weet wat alles passiert weer. Toen denk ik stilkens met dat rood naar de schuur gegangen. Hoe die grote dikke stekker van de dreschmachine wordt. Ik moest mich wel een breed onder de voet leggen. Daar wordt de karenstop genau richtig. En dan in een lap om dat rood te draaien, wo ik dem aanpakken moest voor in dat lakske te duwen. Dat nu in een kraftstekker was, daarvan hou ik geen ahnung. Wie is dat rood daar drin stook, toen kwam er een grote vlammen uit, als wenn in een dinosaurier gespeeld had. Ik vloer op de karedeel en war verdusseld. Kort erop vong mam mich aan de schuur en had mich in het bed geslept, wo ik wel langzaam bij mich kwam. Wie pap uit die kool naar heim kwam, ging het mich het beter. Of ik nur een gekleft had gekregen, oder was schreck verdusseld war, dat weet ik niet. Ik had ze ook niet uitgeschopt gekregen. En door het andere daas met die andere nog klumpjes uitschaven.